En dit is iedere winter fuleri chari lontu. Dus iedereen kwam plastic zakken. Het is geen belediging of je begrijpt ze met dat. You dele ko ano you yare met dat you mano you dis doja. You. You begrijpt het? Oké. You dele ko plastic zakken. Alla new ladies are going why you go so. One taki jan so a why you go so. Yes, the plastic zakken so that's my bonke daughter here chicken de fuja. That's my daughter kon de. The plastic zakken why links rechts. Ben no plastic zakken kiro om of me class. Pour des smas ano sabi, pour des nyosma, na des smas ay luku, mina lutte, mina wan de leri man fu 12 fulo, fu Israel. Fa wiki bedu. Udoa einde van een wiki baka. Dan abe vruchtbaar. Broeders. Ido fa wiki bedu. Ibe woko dan. O money me. Afano, da wanta kia no furo. Mai me gize. Ja. Ja kido we money me. Aina antwoord dat we echt. Mij wat de disco. En Me make no for, me make no. Oké. O pansa. Ana disrespect je maar. O me money make ya. Well, for that, we don't make money, but we make more like money. Okay. Pabe hoor mi libi blok tanga moment dis in bekan doro baka ina samenkomst pe mi bradanga sabe kande fu horing fu prijzen en gengrani en fu kan leren fu en woord toe fu go doro elek na kaba prijzen Mooi. Wel, mezelf no make money, maar ik geef money uit breed ook. Maar daarnaast aan ook kom, maar ik weet. Dat uiteindelijk zou dat. Uiteindelijk net nota zuster poko. Next nota. Ja, dus ja. Oké. Ko start na a les futide. Maar we hali mino so af en toe. Me hope ano followers mala stuff maar if me no alim no so dopo. Maar we want story of hoe kies dat voor hoe knap. Well, goed aan boos, tem futu weli me osdo. Ja. Dus me go hali me no so afu dan maybe gibegi en dan pi me shift dat. Welcome. Okay. Ko start alles. Alles futu de. Lek fout tak ik ba uno go na de blaka di brimoro. What over uno serevi. Alles futu de na Gado volk, de Israëlieten, alle winti en wij den gaan naar links en rechts, alle seki watera en wij den gaan naar links en rechts. Van het kastje naar de muur. Ja, van kastje naar muur no, van hak naar tak. Ja. Ja. Dat na les goed idee. En het is breed belangrijk en nog spannend zo ik weet het. En nog altijd aan moet span. En moet rustig soms ook toe. Dus span, saka. Zelf je broer doet dat. Soms je broer drukken hey. Soms hij lagi. Het is goed dat het dat doet. Ja, nog dan one zo pie. Denk dat aan nog hoor. Je broer drukt nog dan pie. Soms hij krijgt, soms hij zegt bepaalde uren van de dag. Hij morgen eten. Je bepaalde zijn niet doet bepaalde activiteiten. En moest krepchen zo. No lo paniek. No lo moet tablet vrouw. Au sakan is er bagage. Som eetlijk van dat kom je aan de groen wiri. Melk. Aan de centra dan een michi. Boem melk. Boem kou melk even café ne. Onvoorzichtig de mais voor de melk deze hier. De tak deze hier melk. Maar goed. Melk deze. De melk deze aan deze. Ja. Chinso melk deze aan deze. Ja. Serieus. Chinso melk de ina aan deze. Ja. Chinso melk deze. Boter, boomboter. Honing, buang, samoro. De mooi fatu kau nanga skapo na karabita.
Mooi zo. If you do that, je hebt een bloeddruk. Groente en fruit. No forget dat groente en fruit toe. Constant one. Ano de malasje en glyfosaat one. Oké. Lees je me brada? Efeze 4 vers 14. Dat na les futide. Je begrijpt zo per week aan gotide. Efeze 4 vers 14. Dan we nos ade pikinengere moro disi dege. En disi ibri winti fuleri chari lontu. Dus je dele kwam plastic zaka. Het is geen belediging of je begrijpt dat met dat. You dele kwam, ano you jaren met dat, you mano, you dis donja. You. Je begrijpt dat. Oké. You dele kwam plastic zaka. Alla new ladies are going why you go so. One taki jan so a why you go. So je de plastic zaka sa des my bonke daughter here chikonde de fuja. Des my daughter konde ma goed. De plastic zaka is why links rechts. Ben nou plastic zaka kiro om me plaats. Ja mama, ik vrede ook, toe maar goed. Ama bere ik sana af de bere pe dape. Wat ding man? Wat de bere pe na fa de cara pasi dat. Papa na ma straat, op pula bi de ama de ogri tu de sa ma vrede. Ama me fichos mi no vrede. Mas saka mo stape dat. Hey! Hoe se vis pego? Isa bi mo gitora en. Mama, ik vrede dat, ama de ogri. Oké, ama ira iwa mus de mi denk 1 2 euro 3 euro so mi no sa pak motocycle en ogra be godu. Na wa move me ma tak over en so. Da wa weti plastic saka white motor fuse ise rape wipe set up awagi so. Da a shen ina ukufen ein. Ben na har tan fal kira drea stuur bari. Ada stap uit awagi na staka wa plastic saka. Mi big man. Ver tak zoveel jaar. Mam apen na you know de plastic saka la pchiwinte why you. Lees het on lees. Dan we nos ade pikinengere moro disi dege. En disi ibri winti fuleri chari lontu. Nanga da kori fasi fu libisuma. Orange we konen baka. A less footy dat name. Mooi zo. En barangasa. Me wan je you. Soort lady. Soort doctrine. Me plan de questions ja constant yon. Soort lady. Soort doctrine. Laatst of lang geleden. Maakt niet uit wanneer van je leven. Vanaf christen domeren. Soort of de lady. Bijna char you go lassie. Of ano go lassie. Bijna why you puru fa passenger. Soort lady hier daar buiten. Sa meki bijna draai bakay be wan gwe. No be wan komoro. You know be wan bemoei na nga 12 moro. You know be wan bemoei na nga tak mina Israel moro. You want lady. Ja. Ayo van wat eigen lady be bijna kies you. Oké, mooi. Soort lady moro. No, ina waarheid is ook toe. Want je hebt mijn vreemde doctrine ina waarheid is. Zij hier moro. Ja man. O me ja penal ook toe. Oh, je hoort pen gewoon. Oké. Maar dat daar joh. Give me one doctrine. Me de zeker 5 of 6 day nom lei. Soort doctrine. No. Maar dat daar joh. Give me one doctrine sa bijna char you gwe. Ja, ade. Mi saptaka de alas ma puang. Of 2 of 3 of 4. If je hebt toen ze voor heb je een probleem. Kar kwam baradayo. Ido Yusuf denk kwam badaya kita denk kwam toe. Iedereen. Oké. Toen afkaarten en niet eens maar goed. Horen. Ja. The Egyptologist, if you know Horis Refi. Even een vrouw even no. Ja. Ja, if you know Horis Refi, de Café New. De Egyptologists, de Kemites. De Kemites. De Egypt, wat ik den? Wat ik des refi, de conscious brothers, dat birbita kube de Amon Ra, una Egyptenaar. Alle rief de man dat gevaarlijk, ja. Zo leer je moro. Vooral die non-messianic. Een non-messianic leer je, dat nou wat trangen man. Dat nou een mooi trangen leer je. Ja. En ja. Een non-messianic leer je. Ja, want to Hebrew. Dus mas ano sap sana non-messianic, de ne bribi ina messias. Dus maar dat de bribi tak de na Israëlieten, ja, we zijn Israëlieten, Christus was. Wat de tak kan op best maar goed. En dan de Israëlieten David en Moses naar de Blakamaya, naar de Ingi, ja. Maar JC, Christus ne besta. Een Nieuwe Testament naar de Romeinen schrijven.
na uma Facebook, na cor uno por fa wet fugado, demanda lai na sarana wuri. De lai na gronta pu wuri. De isape de moro furu en adape wande de Facebook and YouTube. If you go on Facebook and on YouTube, my God, that they might go in the Old Testament. They might go in Yesaya. They might go in a wet that they might batakangay so that your big if you swak in a lady. Ayo taki, hey, work. Look pa scripture that na God one day. Na God one day no matter what no they say this Christus no they God say Christus never stop. The arma chapoti you want to barda nga safu jaso kom no legi de barda ja barda barda nga sisa ina be incomes ja kom die one less even snel u be sap want to tra Hebrew na sernanja dan de ma kompas pas u begin go pas una nga de ma mite ya shalom barda shalom mi beri ta ku ko on text aku na Israel bakare ya moy go ku be kapi ko lek al gata na kat de ma no be duro ko de mano be do next da unu tek no wow de vamense di verga da unu de uroko de masana ofenta kwa una ko work gado people work de sereti da de mataki gado work is ma de sereti uta go okay you mean na deal na on want me look buroko me look go meet me people tak stop said that thing area de there that is live there kom ko ye pu sereti yep mi jamo yepi dape dus unu hargwe da de mandat no do da no be do next da di dibri char one leer ko gidenta Christus no be basta na New Testament no boom. You know, lees that. The man that na your meeting and the man bel uno. And na uno make a found that here. Ubo mi agiden like four ma foot. Is that the four ko nyang e ko popota pa balcon. And so ubo mi agiden. Ma bo fa welcome them. Dan de apuang te do der fa sa pa de na excuse. This a boom. Ma if they make up okay that me agiden like four ma foot. Dat is mijn bel uno dan tak leuk, maar mi de mita leer dat on lang akba. En mi sap taka leer dat die, ano sap mi sabi, mi ap bewijs, tap bewijs, in bewijs, boven bewijs, naast bewijs, onder bewijs, bewijs. Tak na de vals Ashkenazi Joden van Israël konan gaan leer dat. Zij de neber bin Christus, want Christus heeft ook hier Aladdin. Schrijf je na Bijbel. Fusa de doan gaan grond tapu. Na de man dat bossa leer dat. Ja, de man say weer full black en de tool lo wirja. Na de me bossa leer dat na er grond tapu tak New Testament netel. Na de man dat kona uno. Da wanga de mas dom. Na de man sen fin tak brada koko taki. Da mi pota da mi po sta heiso. Da temre de man van links naar rechts, van links naar rechts, van links naar rechts. Hoe temre de man aan de Bijbel. De man kan play de nee gebruik Nieuwe Testament. Dan no, you never been aan Nieuwe Testament. Dat je contact naar me, dat je one lezen naar Nieuwe Testament. Me tak hold on, stop. Me nanga you ne lezen boeken sa you never be. Me be na Torah, me be na Oude Testament. You be say ook tot. Kom tang in na Oude Testament. Dat you pick de vraag dis gimme. De man no man. U nak de man van links naar rechts, van links naar rechts. Nak de man te bijna op kier den. Nee, sap. Nee, want tu perdang, want tu safu jaso. Sano be do next ook tu. De bigi jugu mini jaso. De gwe. De meka jugu te. Bijna de kira vrouwja. É serious. Ano lang atikima. Mena de kira vrouw disi. Disrespect beraya kinte nanga idote de kleiner de man nanga berda hang. Tak dis is de no tak zo maar komt het neer jullie zijn geen leiders. Me kom met jugu. Vandaag tide. Pede de. Desdoa osso. Só do Coreia do Israel. Trauma do embaka. What will you do? Oh, na mi bom, mi baka tanga no span. Mi baka tanga ina fu span. Thank you. Yeah. Trauma jugu baka te disrespect bel kom yere tak this that it de gwe. Sa de do know.
Paranga samo bigi wan watch you en jaso. Je luku pons masa me komen jugu ja omende jaso. Lok omes magwanga den. Jugu te a bigi to kwalite e pour disi jugu tap jugu. Onnodig tap niets. Ano unu duwansan nanga noansma. Yes. If wansma sabu wansma sa duwansan nanga akakare nenkon. Dat tak zou doen. Então alleen is una familie ja una vrede daarom is je altijd weer heel open. Una one dubbel hart smakos donja. De maxi een eerlijk vraag aan spotlight una familie de eerlijk aan ausrevi. De eerlijk. Hier me. Oké dan. De eerlijk aan ausrevi. Dus aan een aanval de maxi was aan persoonlijk in een vierlijk vijand wa familie. A punt na. Ishala des masa be jugu sinds do begin. Nanga unu ja so toevallig. Dat staat er presto maar voor met tak over mi pem sabi. De rigeri te saf de ishimoro. De op one bijeenkomst de go week Israël aan want precies. Sa de do moro of this don't tap de balkon ala sabat. Dat die yubo volg dem. Pe yubo de. Yubo don't tap dem balkon tu nanga de. Sa yubo do bakada. Wat ga je doen? Dat na vraag. A vraag na inshallah des masa rigeri na omende jaso toch. Rigeri te omes ma followers mane komoro. Het is niet wat staat in de Bijbel na Christa bepsa ook toen na op sa. Zeker. Als het met hem was gebeurd, dan last van. Zeker. Om het doen zo maar bij wakaba Christus 12. A punt na. Pedede. Wat doen ze voor Israël? Soort of de gebod de horen. Soort maar de lady. Sa de bogi Israël. Sa de dugi gado. Sa de dugi ya. Of Yahuwah. Noti en niets en wankoko next. Wan bigi blok. Noti. Dus broeder en zuster, dat na les goed idee. Ik doe een lazy. Uno buiten, behalve aan non-messie en ik soort leren bijna tjari hoe moro. Naam Jehovah komt voor in al die Bijbels, dus aan moest de gado neno. Lek van Johannes na ba manen toch? Nanga wans ma be desa de bekar en Matthäus ook toe in de Bijbel. Ook je een les ving. Niemand no be de na ten voor Christus sa de bekar Johannes. Daar ken Johannes ano be besta. No wans ma no be de nanga Matthäus. Man dat no be wakabaka Christus. Matthäus no be wakabaka Christus. Jacobus Engels na James nanga Paulus. Des ma dat no be besta. Oh nee. Correctie, de ning. Ja, des ma dat no be besta. Ja, des ma dat no be besta. Johanan be besta wel. Dat na Johannes. Dus hoe kan debat over nemen, maar supportief you. Nooit die doen aan Israël, nooit die doen aan volk. They want debat over neem. Alla neng in de Bijbel die ze vertaal. If you have one time machine of what dan ook, you go back in time naar Christus, dat je naar de 12 discipelen komt. Maar Matthäus! Maar dat is een story again, Sama Matthäus dat. Nou, nyang. Maar punt is, alla de neng, ano de neng wo give van de bekar de vroeger ook toen les kom. Logisch. Jehovah ook niet. Logisch. Jezus ook niet. Na de moron nyong neng zij bestaat. De vertaalde konso. Je mag karga de 5 wani. Dat aan om isa. Je doet isa. Mas soan karga de 5 wani na imati toch. Na gado na imati toch. Je kare 5 wani toch. Je mag do dat. Je gado na imaatje. Then one make carry an ice tico. I Jeko I manager. Dus ga dan I manager so that I can carry 5-1 in I mati more leuk. Me break you. Maar uno me was up for you. O cara nesa teigu tak kareng. Mine go in debat nanga sma over no one. You want carga do Yahuwah of Jesus of Yahweh? Yahawashai. Leuk! Jezus Christus, enigste naam onder waar mens kan gesaved worden of wat dit aan ding. Breed die voor je. Of iemand kan Michael of Michael ook toe.
Uno, o Karen faz leru takum Karen. En gado taku nom de samoro chinengre. Chinengre. Leuk. Une gona wan neng, an wan neng dis, alles dis nego over neng. Maar toevallig hier halen aan takal nena wan gevaarlijk doctrine aan neng. Leuk. Gado taku no de chinengre moro fala winte wayo go nakito. Data takito. Leuk. Wan chinengre tang na français. Hij taal Français. Hij taal Frans. Arki boom. Wan chinengre tang na français en hij taal Frans. En positief mi ne verstaan Frans. Nee toch? Nee, me verstaan. Ik kan volgen een zin, maar ik maar schrijf een briefje in Frans. Nee. Dan ik schrijf een briefje in Nederlands. Hoe gaat chimboy dat? Anomalies. Dan je tante vertaling in Frans ging. Dat hij leest alle de zijn positief ching. Mi beschrijf koek. Van de kare? Gato. Koek, gato. Nou, Samson, hè? Dat nou een voorwerp. Nou, iets is iets. Koek, gato. Nou, Samson. Ja toch? Leuk. Leuk. Dat nou punt zou we maken. Deo ko dat chima dat ook kon ja zo. Amma vertalen aan je ook toe. En dan Petrus. De Frans maken Pierre. Leuk. Dat chima kwaseren nou dat chima juda bar Pierre. Pierre. Nee, we zijn nou brief ik toch Pierre. Yo look yo verstaan yo na Samsma. Nee. Ik kan tak na Franse versie van, na Nederlands versie van, na Engels versie van, na you neng. Hoe belangrijk is letter op letter tegen wat boeken na CBB go doen op papier. Wat punt missie, hoe belangrijk is dat? Is fout. Dus if je mag, ik kan karen Pierre. Nou, if je want karen Pierre, je mag. Hoe nu ook karen a taal sa embe taki. Van de be karen die hebben geboren van een man be karen aan een pa. Een verlosser, Yeshaya. If you want karen en van de karen aman sa baka Moses na baka. No trouwens, baka die Moses be beter cover dan If you want karen Joshua, ala den dat na Joshua. Yahushai, alla de na Joshua. Allemaal zijn Joshua. Yahushai, Yahushai, Yahushi. Allemaal na versie voor Joshua. Je want karen Joshua, want die tak de karen Joshua. Je mag ook. Uno no doe dat. Uno sap tak Christus nanga Joshua no be ap asemning. Die de man vertaling, net de karen Joshua. Nee, de vervangen nanga Joshua. If you want Yahushai of Yashi, whatever, luister. Dus een nieuw doctrine nou belangrijk zijn. Dat is heel belangrijk. Zo'n doctrine de moro. Op een vrijgwalok, het is licht man. Het is te licht man. Het is net als vloei. Ja, vrijgwalok. Doe je me wel. Rastafari doctrine terang toe hè. Ja. Bijna kiezen en want werkelijk jong. A troon voor God moest de na iets op je want no was maar altijd was maar de na troon. Patex dat de. Zeg dat Patex de. Oh. Als dat de Rastafari tak abgado tak altijd was maar de patroon voor David Patex dat de na Bijbel. Die Christus bij de agron tapu. Atensa Christus bij de agron tapu. Suma voor David best not a patroon. Nobody. No. Niemand. Want er alles zei de woleri ook toe waarom. Nee, brada. Niet waar. Oké. Suma hier een doctrine voor non vlees. De zei vandaag dat ze pushen voeren. Veganis. Ja, doe maar. De mij bericht dat de ladies met dat gado no make vlees geven. Laatst nog een zuster heb me de zo I schreef het hij verder met haar zuster. Chill en relax. Dripje koruata. We zijn nog eens aan het doen. Maar dripje koruata. Koruata dat is doen. Vrouw, waarover heb je? Tego je razanda.
Want dat lukken nog dat een maar vlees. Dat vlees is voor rot in die beren. Oh, goed doen, voor rot in die beren. Goed doen, vaporize, hij verdampt. Is dat taka jugu dat bij de Paulus ook toe? En Jan vlees, hè? Ja. Paulus tak lukken jij vindt en Jan vlees is happy, is goed. If je nyamen is ook goed. No go make one doctrine thing. Dat Paulus tak itu. Paulus tak no go alles maar zei kon dat moest Jan vlees hier, hè? Want in Leviticus 14 dat ook je rein vlees dus in Jan vlees. Nee, if you want je Jan vlees. Doctrine is tot dusdanig dat je nyamen met die inodoro in een koninkrijk. Ja, dat hebben we. De maitane gewoon over thank you. Dat je een vlees in no go in een koninkrijk. Want Adam na Eva no be een vlees. Na dit is zonde pas. Dus na zonde sma een vlees. Ja, dat na punt na de doctrine zal like tralestra de. We boroko de fin nos script den. If you want some more over them, geen nood. Doctrine of sopi serefitu. Awan sopi de dat charon jugu kona unu jaso ook toe. Achawan split kona unu jaso ook toe. Yes. Tak sopi no ma. Wayne no ma. Is sap. Serieus? Is acha jugu kona tabigite. Smak me smak we. Tede baka kukutok de potas op goine. Ik maar dat nou. Maar penna, de doctrine lie. De doctrine lie. En sa de doctrine do. Alla doctrines are quite take one to smash our book. 3, 2, 1, 3. Baka dat je sam de moro. Niets meer. Mimi tanga af de la. Say you gaat het, say zit nou. Waar mi there, mi tak leuk. Van op 3 bion. Waar say zit je do hoor ko. Well, hoe de? Oké, dat zolang als je denkt, vraag ze broeders en zusters. Actie ding. Vraag ze. Welkom, komen jullie maar. Neemt de plaats. Alem ce wat erai după mami nu vine luăm acasă mă. Ja, de uiri bum werkelijk man. Zo net mi no so be de one fontaine, one chillem ce wat. Ja, ai ane goe ma. Is minder nu. Ja, waar was ik weer bij dat ido? Be de ba. Oh, asopi, ja, thank you. Asopi doctrine kwa omindiri de oktober ranga sa kombigi karadeli. New doctrine no stop kom, do tank kom. Gado e late tutte kom. Gado lat moro doctrine kom. En desmasa de kisi. Sorry bal, if you not dry kom baka. Ano uno kan wape yu ani ma ho sak metak kom baka une kari une yagi. Well we kari. Desmasa luku. Ya. De brada nanga desasa luko. Kong ugo weki Israel. Go na text. Ja, we carry well. Maar mi nom leito. Une yagi ma we carry. U yagi wan sma ja oi? Nooit. No. Nooit visita qua. Sma cha jugu te bigi te disrespect. Te eigenlijk hoe mi yagi. Dus uno yagi no an sma. En voor zo moro fara in les. Sana bedoelen van les dis denk ik. Zo'n point idee zijn bedoelen van les. Te openen. Waarom? Wij zijn te krijgen, want mensen zijn moeilijk, maar je krijgt wij alsjeblieft door ja. Oh, op mijn verstand tegen hoe Mooi zo, zuster. Dat na bedoelen van les. Want, trangateng e kom. Ja. If you know the one in denki, lees dat ik zo. Sorry. Uno meke. Seref uno meke. Dus this my lease des aan dina en het tegaro takum the one in denki. En hij bedoelt dat alla moest denken Samsung samenlijk, maar in een doctrine leer voor gado. Alla de doctrine voor moest de one. En otaka sister die ze bribitak whatever tak te de da yo free go in a wolf go ta even.
Dan yo bribita kwa CBR en dugu kon da antichrist da rapture da pleno bigi fa dok moto alok tu. Terwijl uno ne bribas aan dat. Is een voorbeeld. Terwijl uno ne bribas aan dat. Dan hoe zijn we body? Da even op tjumrai fungo kon opsa. Da gegarandeerd in alle de prati no one bune ko uit. Desma sang gue. Den doen no one woro kon nooit moro. Te mit den fai gwanga de ala de is de go moro erg hanga de. Lezen we berda. Marcus 16 vers 15. En dan ben taki gidam taki. Waka gona ini heri grond tapu. Horen. Des mas ay luku. Want me une ala sabatu et takan ya bada yakinte. Ala sabatu et tankaris mo gado takum karden. Des mas size don sane do awro ko dise. Ano de wan sa no sabi era, de wan poti fi no sabi. De wan sa ko accepter batak werkelijk ko zijn die Israelite hoorde ko boede en do dis do dat. If you need do awro ko dise lezen, to wan lezi. En dan ben taki gidam taki. Waka go na ini heri grond tapu. Sai mus do Waka go. in app, Waka go. in da Facebook, Waka go. in da YouTube. Waka go. Sana waka go. Oppo en een begin wakker. Da punt na moro street sana. The fact this mas ay kon nga de doctrine sisters mo brothers and sisters mo gi want tep fu on fu herken den boom. Fact konu 99.9%. This mas ay cha de dege kon. De do asan dis lezen. En dan ben taki gidam taki. Waka go. De do. Kom gi want tep, kom gi want tep. Ledigheid is des duivel. Duivels spoorkussen. Gomorro, de moro serefi. Okay. duivels In Engels they're talking idle hand or the devil's plaything. Maar sister, alla des masang de doctrine is bijna tjari i verstangola zito. Bijna gue bijna no komoro want i shiwa sani denk ja. The brother me to the Rastafari. The manego. The milestone. Ja. Maar the manego wiki des. Mooi zo. Kom vertel je wansa. Om mij vals leren koini de ooit ergens in ergens ooit ergens. Bijna dwalen af bijna las bribi. Onteng abepsa. Na die be do worko e prat flyer e prat e weki Israël vrouw luku ja meneer kijk hier zo kijk dit kijk dat was het toen gebeurd of na die best don en niets denk ik wel abaka na wan wiki sala is where you want to rego so na wiki dat apsa of na te une do next de vals doctrine ko Wanneer je niks doet. wanneer je naughty doet. Wanneer je niks doet, krijg je geen wijsheid. Maar wanneer je opstaat en gaat en kijkt en leest en hoort van anderen die jij nooit hebt gehoord en je ziet dat het daar staat geschreven, zo zit, zo zit. Dan doe je wat je hebt gekregen. Hoe kan je zeggen dat het niet waar is? Amen. Amen. Oké dan, dat na punt. Sao doen? Sali na man kita. Kau tak kuat 10 minit pauze. Alright. Oké. Koko door nang alles. Berda, sisters and brothers and ason faya ma bungi hoy. Mesjeti. En sana ba les futi de baka suma onthou ete. Israël tas to en fro. Yep, alla winti san kon et char Israël e de gonaki. Gona Openbaring 3 vers 11. Obiga les officiële heer eerste helft. Kuno be gooi na les hier en mi loba ataki to. Mi ko kan praten. Openbaring 3 vers 11. Baranga samotegu. Ku hodoro. A cliché mi sabu were en furu. Ku hor doro. Temtak hor doro. Minetaki hor unu doro. Dat zo breed voor unu go doro dat samen. Maar wins you no jana unu fysiek. De barda sada aftandanga de sak. Hor doro mine takim kos do no mo jananga ona sabaja. If you no man kos do ja so na sabat he no pay you de. Yina furus ma ap tudris ma wa stratigo para flyer.
Una pon bij inkomsten op de geen no tek one neefje of one neefje go para flyer. U hoor doro. Toch, neem koma kandra. Natuurlijk. 2, 3, u koma kandra. Zeker, nou een gebod voor koma kandra. Thank you brother. Dus het belangrijk is voor koma kandras manier. Shifa is belangrijk. De ding nou gewoon omdat het leuk is om bij elkaar te zitten. Maar peu de gezamenlijk zo'n doen nep sa furu. De you want de your grandfathers man or de vangen you. En if je nakiki die boroko van je op TV. Mooi? Hoor door lazy, kwaar kiboom. Lazy? Openbaring 3 vers 11. Luku, midden kom SSI. Sakreste stakkie. Luku, midden kom SSI. Komt hij werkelijk snel? Ja. Zeker. Maar snel gelibis man? Nee. Maar zo'n tijd belangrijk, na 1 klok. Na fout dat de man zegt, hoe ben je zo'n look aan video zou voor sana een video wat hij doet. Nou, maar hij weet het. Eén tijd toch, maar voor één tijd. Ja toch, over één tijd. Nou, mijn naam Gabriel. Oh, Ah, ja, sorry. Gabriel. Sorry. Oh, daarom je nog. Ja, een video voor één tijd. Een video voor één tijd. Vrouw je voor je zoekt een moderne telefoon. Wacht, look sao doen sister. Look sao doen. Ada DVD euro ko? Ja. Je bent ook de video's Dat hebben. had ik gekeken, ja, die andere wat je Je look alakba. Ik heb beide gekeken, ja. Dat we pot moro gi nos Dus pak. als we mogen misdollen hoe de... We pot moro nos pak. Geen nood, geen nood. Oké. Dat je na les dat toe sorry, dat schrijf laatste dagen. En hij bedoel 1 jaar of 2 jaar of 3 dagen volgens Libis, maar no you klokken na. Zo wacht na you na aulo is bu jaga euro ko den. Nee. Na in tijd. In tijd na nog erbij. In tijd na, one day gi eng. Ja. Na doen ze jaren gi uno, dus is werkelijk snel. En volgens uno standaard poort voor 70 jaar. Za 70 jaar. Want Libis maar eigenlijk na 70 toch? Maar 120 jaar kan door makkelijk. Kota ook oké, blessing. 120 jaar, wat is dat? Not naughty. Lees me barda. Openbaring 3 vers 11. Luku, midden kom SSI. Hori vasten na da sani disi yu abikaba. Sai mudu. Hori vasten na da sani disi yu abikaba. Im lusu. Hori vasten. Wacht even, no barda. Wama sarki boom. Wan sma bel you of a app you of a kwa also a you of a send video you. Nee look wan san dry you e de ino chakanga de barda kande na you ne begrijpen. Ino do that. I hate tumsi. Altijd bradanga sa horen na baka ede. Kan de luko melanga mi de na ware to men leri me follow. Alla nyusan of alla san horen baka ede. Niemand is perfect. Kan de na yune bakare no forgita san dat. Opo ma chispas again. Kan de na mine bakare po. Want luko me anga de barda fu uno contact mo line jugu ta pa pen disi. Kan de na mine bakare pen. Hoor dat jij bakijde. Kan de na uno no shen ete. Of uno tak over en ete. Me pot dis altijd. Dus mij denk uno sapsan. Zo me sande o te ook batako. Uno tak over en ete. Anodora you relax. Daarom Paulus betaki. Melk en vlees. You know ngonya vlees te na melk yen yo kis probleem. Te je vlees, te kan je melk no, geen probleem. Kan drink melk. Lees het dan lees helemaal arkibom. Openbaring 3 vers 11. Luku, midden kom SSI. Hori vasten na da sani disi yu abikaba. No make sma koleri you low san. Zodat hij no wan suma sa teki yu kroon. No one we? Zodat hij no wan suma sa No teki yu one kroon. suma. No mag take you crown. Men suka sma dat ya. Micro? Suma? Doef mi. Doef micro. Ama dat moet tranga boy. Wie decoro super vroeg. Ino man. Baranga sa. Smanom de. Kom give up sa. Dus ba, alas ba. Ito man lazy. Voor mij is het niet belangrijk. Soms is soms mijn tak me na at. Want altijd mijn tax mam doet de one in de zaak. Dat is werkelijk niet zaak, baranga sa. Nee, zaak, sorry. Ano, mi zaak sa je doanga yusili. Mim doef mi wuroko. En wang de wuroko voor misa mim do mim lok mi baranga mi sa. Lek mi egi serefi. Dat me do. En is dat van lok mi serefi?
Soms met temera misref tak, nee luid. Je want tumsi furu. Kom sa kam seref even. Dat is ook liefde. Luku na berdangasa. Vaak nog mas mau kwai. Dat ook ook klagen. Ook klagen gier. Klagen is goed. Ja. Dan was maar ook klagen naar je accent eerste sang. A post zijn accent. Arkas maar, abus maar wan lucht en ati. Abus maar lucht en dat is goed. Is niet fout. Dus mino tak kim tapi is dan was maar ook klagen gier berdaya kind te di sanga mi. Mino lucht van berdaya kind te takanga mi of na ido of na lut. Arki. Dat ik bij Arki dat accent vos vraag. Toen vraag je hem accent. Je wil een oplossing. Of je wil een klaar. Je wil een oplossing. Werkelijk, if na feita kap sa oké, wat Bijbel leren dat na toe kotoigi, 3 voor kotoigi, wat ik aan werken kan, je no begrijpen aan mijn boek. Maar je wil een oplossing? Ja, zeker. If as my dralo no mo, je go na ambaradak ba? Ja, maar dat fout denki, fout taki. As man no een oplossing berdangas sa. Sorry, die brite kas maar dat ati. Mas no one oplossing one side jugu berdangas sa luku Judas no be one oplossing. Want Judas de kise hetre. Ama no be one oplossing. Luku berdangas sa luku me jugu. Last nog min af te kar bij na. Maar me jugu de o mi jaso. O kis des ma fa de lei. Wap tu berdangas sa be panya one false doctrine ja. Na mi do me kasa hard so lang one side. Mi we na berdangas sa monas machine fout in werkelijk. Des ma tak van bid de verontschuldiging gideng. Wie is de fout? Mi tak geen out. Des ma bid de verontschuldiging gi. De fout ja. Go bid de verontschuldiging gi des ma. Wie is de fout? Ino tak bunanga de werkelijk. De fout atu. Na true tak de fout. No vergeet het. Waar dat de fout? Scripturally. Zonder achter en voren. De fout. Dit schrift no one geeft to tak de fout. Oh, dan is het een misverstand. Dan moeten jullie het beter zeggen. Dat was alles. Maar dan is er een oplossing. No one koninkrijk. Smoke waar je probleem nooit op bajugu nooit op baja. Sister tak dati, this to dati, astok ati denu ati ete gado no purete. Dus als je denkt dat probleem op ba, je drink, word wakker. En wie je meer maar dat je te schuren aan deze, dan mag verras je. Hoofdzaak, we maken boom, we contact one line. Oh, my boy, my jongo snel tom si oni bedu voorbara. Maar dat je te sorry. Kogo doro. Anok ba nooit, no me kwas makori taka ba. Nou, tijd de kwali, het is goed, is Bijbels. Tak de kwali. Ja, Paulus anga Petrus vulgarite. Tak ba da faye woro ko so na wan hypocrite. If I dog de heiden so, je slepen qua de heiden, maar dat no team. Ja, wan hypocrite. Maar dat Paulus zag je toch? Niet dezelfde woorden natuurlijk, maar daarop komt het neer. Maar punt is, broeders en zusters, lees het en lees je helemaal met die zinken in. Luku, mele kom sesi. Hori vast na dat sani disi yo abikaba, zodat no one suma sa teki yo kro. As masa ko klagen gi dat is aan een one oplossing. Stel je op prijs bardanga sa takas ma ko klagen gi. Stel je op prijs as ma vertrouwen. Maar akade tu of masa wan en wan gwegba. En wan gwe na yefu Satan dat. Satan sabi dat ka wa hel. E nog be verteerde toch? Nanga de tra Engels sabi fa don lasta. Usen begi pardon maar sorry. Kado no gu pardon. Dus de sape do go back. Dat de one go. Na dat as my do. Once masa no once man do next na ngem bardanga sa. Luko men bardanga sa sangu jadi geranga. Oit wan fu do wan samna. Wacht iets, een vals leer kon dat mino mag takken een vals leer. Ja. Wacht even. Wacht even, broeder. Dat is niet dat nou een vals leer dat een probleem. Sorry.
Dus no make no one sma take you crown. Baranga sa luister goed. If asma be one oplossing. En dan boos sluipen qua je ko klaar. Asma wani 4 wan fasi tegen bardaya kinte. Dat bardaya kinte nog niks na weer. Ja kinte nog niks een voorbeeld van. Ja. Dat bardaya kinte nog doen niks na you persoonlijk. Iere van bardaya fasisa dat tak bardaya kinte doen as nanga eng. Dat je bigi stel iets schrijft op one fasi tegen. It's normaal. Zo zijn mensen. Het is normaal. Het gebeurt. Dat je stel iets schrijft op one fasi tegen bardaya. By the way, you know double check if I true of it. No make no one sma take you crown. No one did it? No one suma. No one takru ye. No one suma. Satan one, lei ma Satan one take you crown. No one suma. No one take me through. Mooi so mi brada. Milo bachun. No one sma. No man take me crown. Baranga sa mis bakay arka mi bakay takyanga kogo na barda. Acties er altijd. Wat zou Christus doen? Wat zou Christus doen? Christus bij taksam baka baka. No. Na dat kiro. Na dat kiro. I'm not right to the face. I'm look at the Pharisee. Una ano gewoon snacky. Ano sweepy. Viper geeft dat snacky. Is dat vaak de Phariseërs toe? Agu. Atak dena agu dena zwijnen. Mino bong mi paral gide zwijnen. De man agu. Dat waren ze werkelijk. De man bij agu werkelijk. Manierlijk agu, doelek agu, denkelijk agu, wakalek agu. Agu. No make one agu, no make one snaky take you crown. Brother Nas. Relax. Jugu nooit op. Ba! Zus de poko samtaki. A Bijbel beloof je dat ook ba? Nee. Niet nu natuurlijk niet. De Christus komt ook ba. Niet nu. Niet nu. Hoe hij vindt de. Dat de me kuko moro tranga. Israël me vangt de Israël me de Israël de Israël. Hoe me vangt de me natuurlijk. Oh wat hoor. Bona verhaal voor de 10 windje. Sabe go na after.